Dit is Soef. Soef is de jongere van nu en zet de toon voor later. Later is vandaag. Vandaag is kopen wanneer je maar wilt en hoe je dat wilt. Hoe hij dat wil is via de virtuele wereld. De virtuele wereld is de dagelijkse werkelijkheid voor miljoenen jongeren in ons land.